Ken je hem? Want dat is eeuwig leven. Dit nu is het eeuwige leven, dat wij u kennen, de waarachtige God kennen. Dat is het leven. We staan of val met hem die ons geschapen heeft, die ons kent door en door, die van verre onze gedachten kent, die ons zitten en ons opstaan, elk gevoel, elke stap die we zetten. Er is niets wat hij niet ziet. Elke haar op ons hoofd heeft hij genummerd met een uniek nummer. Hij weet als er een uitvalt. Elk musje wat sterft, ziet onze God. Onze God is alwetend, alomtegenwoordig, almachtig. En je bent in mijn ogen echt een idioot als je je rug naar hem toekeert. Wat moet je zonder hem als klein mensenkind op deze aardkloot in een eindeloos heelal? Maar je mag thuiskomen bij de schepper van dit alles en hem je vader noemen als je kiest voor zijn zoon Jezus Christus. Halleluja.